Tjeerd een Dijk van een nieuwe single, die mooie Spaanse nachten. Wat heb jij met Spaanse nachten? Nou, ten eerste dat ik er heel graag heen wil, steeds. Want het is hier natuurlijk verschrikkelijk weer. Hè? Dus als het weer hier niet goed is, ben ik graag in Spanje. Nou valt het vandaag mee op deze TV Oranje Radio NL feestdag. Ja, gelukkig wel. Het past bij het grote feest van TV Oranje. Het is gewoon zo, zolang die zenders in de lucht zijn, worden wij veel meer geboekt. En dat is dus, heel belangrijk. En vorige cd's werden allemaal 2, 3 van verkocht. En deze heb ik inmiddels er 6 of 7 van verkocht, geloof ik. Het gaat hartstikke best. Ja, hoe gaat het verder met je? Dat gaat nog wel goed. Ja hoor. Nou weet iedereen dat je toch een beetje een moeilijke tijd achter je rug hebt, maar je hebt inmiddels de zaak overgenomen. Ik heb zaken overgenomen van mijn vader, daar doe hij op. En ja, het is niet makkelijk natuurlijk, maar ja, je moet er door. In het begin was het helemaal niks. Maar de laatste tijd nou, ken ik er wel weer tegen. Ik kan in ieder geval weer op het podium staan en mijn plezier maken. En het geeft ook wel een goed gevoel om zijn levenswerk voor te kunnen zetten. Ja, nou ja, kijk, ik was natuurlijk ook tegelijk met hem begonnen zo'n beetje. Vroeger als jongetje. We hebben een ander soort genre van muziek. Maar ja, hij heeft verschrikkelijk veel bekendheid, had hij. En heeft hij nog steeds. We hebben dus hem herdacht in het Cambuurstadion, waar dus 3500 mensen You Never Walk Alone zongen voor hem. Maar dan gaat er wel weer door je heen. En dan zie je pas echt hoe populair hij was.